Alle haardralspelers vinden dat ze correct handelen hebben. Ze moesten haar joert en juster verantwoordje voor de flaters die het maken binnen bij de verbouw. Maria Krans wie als wethouder verantwoordelijk voor de lawaai. Ze stapte op naar aanleiding van deze zaak, maar ze vindt dat ze dien had wat ze koe. Wat ik zelf van plan was om op te stappen na het, of tijdens of na het spoeddebat. Voor mijn fractie was het ondertussen heel erg groot geworden. Het hele lawaaidossier en vooral ook de uitspraak die er lag. Die vonden het beter dat ik op zou stappen en zo snel mogelijk. Krans moest bot wennen aan het besturen op afstand. De lawaai hier een subsidie kregen in het volste vertrouwen dat alles goed komen zou. Het college en de Rie moeten net wegsaboeten spul zetten worden. Ik weet dat de bedoeling hiervan waarheidsvinding is. En niet alleen waarheidsvinding is, maar juist om te leren voor de toekomst. En ik denk dat voor de toekomst van belang is dat we beschikkingen afgeven waarin de gemeente nog steeds haar invloed heeft en een controlerende rol heeft. En ook tijdens het proces nog kan bijsturen. Ik denk dat dat van belang is. De commissie zal nou een rapport maken. Dan moet duidelijk worden wat de wierheid is en hoe het flaters in de toekomst voorkomen worden kunnen bij grote bouwprojecten. In Kwarten zal bijgelijks zwembad De Welle in Drachten in Greven aanpakt worden.